Dan gaat hij dan proberen om summerproof te worden? Ja, mijn nieuwe missie is dus zeemeerminnen. En ik ben hier in Beringen, in Todi, in een duiktank. Ik ga daar subiet in, maar je moet eens zien wat er nog allemaal in zit. Maar je gaat je dan een beetje verkleden als een soort vis. Ik word Nemo. En jij bent een professionele zeemeermin. Ja, dat klopt. Al 13 jaar. En dat is uw staart. Ja, klopt. Dat is wel straf hoor. Ik denk dat ik die van haar wel mooier vind dan die van u. Ik zie, maar zij heeft die zelf gemaakt, hè? Ja. En deze is, denk ik, prefab. Ja. And this is Sean. Sean is like me, but underwater. We're going to take this underwater. We're going to use two cameras. So we're going to use one of the GoPros as a bit of an action camera, and then we use the bigger lens to take some of the close-ups with the fish and the two mermaids. Oké, we gaan eerst beginnen met een beetje op te warmen. Dus we gaan even een paar stretches doen. Dan gaan we alles in het water springen om eens even rond te kijken. En daarna gaan we in de staart. Wij gebruiken freedive technieken om vooruit te geraken, dus de dolfijnslag. Je gebruikt voornamelijk je buikspieren, je poep en je voeten om de vin en de staart volledig te bewegen. Het is koud. Maar dat was nog zonder staart. Dus nu is het mij. Ik denk dat je er klaar voor bent. Oké. Super tof, hè? Wel koud nu. En ziet je dat nu als een sport of zo van plezant? Je bent wel echt fysiek heel de tijd bezig om kracht te zetten. Het is wel een full body workout. Ja. Oh, dus ja is het antwoord.